Goedemorgen. Zijn jullie er al klaar voor? Nou, ja? Er moet nog wat make-up op, voor de rest zijn we klaar. Goedemorgen. Goedemorgen. Zo, heb je zin al? Nou. En jij? Oh, het was wel vroeg, maar ik heb helemaal zin in. Is het een bijzondere dag? Nou, het is wel een bijzondere dag, want we gaan naar de Efteling, hè. En dat doen we 1 keer per jaar. Dan gaan we naar een pretpark. We zijn dan naar de Beekse Bergen geweest, en naar de Efteling. Naar Six Flags heette het vroeger nog, is tegenwoordig Walibi, dacht ik. En vandaag gaan we lekker naar de Efteling. Meid, wat vindt u leuk? Zeg maar, hoe heb je dat gedaan met die boezem? Ik ben nogal dik van mezelf. Dat sta ik onbekend. Maar vroeger nog veel dikker geweest, dus heel veel overtollig vel. En ooit is gedacht, ik laat ik plastisch chirurgisch weghalen. Maar nu komt het wel uit. Is dit het tasje van Tante Dees? Ja, dit is de hutkoffer van Tante Dees. Tante zit Dees erin? bracht in alles, nou dat wil je niet weten. Een paar slofjes, een paar schoenen, een boek. Sloffen? Ja, ze kan niet zo lang op hakken lopen. It's all in the game. Het is een gaan en komen. Wat gemeen. Daar heb je Danny in dat Lodewijkpakje. Francine ernaast. Ik ben Danny's moeder. Allemaal mee naar de Efteling. Allemaal naar de Efteling. Heel gezellig. Gaan jullie ook mee in de bus? Oh, wat leuk. Daar kan je toch niet een hele dag op lopen? Ja, waarom denk je dat ik Sea by Fly meeneem? Wat zit daarin dan? Mijn reserveschoenen. Daar kan je wel op lopen. Ja. Secret code. Werkt altijd. Goedemorgen. Als je dit... Hello, I'm the nanny. Mr. Sheffield. Klaar? Helemaal klaar. Nou alleen nog een zonnetje en dan gaan we er tegenaan. Goedemorgen. Goedemorgen. Oh, wat gezellig. Goedemorgen allemaal. Oh, gezellig, hè? Op welke attractie verheugen jullie het meest? Ja, op de droomvlucht natuurlijk, hè? Ja? Ja, het is lekker donker. Mijn favoriete attractie? Ik denk de waterlelies, lekker zitten en een beetje neurien op de muziek zo. Nou, ik ga niet de achtbaan in of zo hoor. Dat wilde ik doen, nee, dat verdraagt mijn maag niet meer. Als de maan driehoekig is en roze, dan ga ik in de achtbaan. Ik ga echt niet in de achtbaan. Nee, pruiken die afvliegen en zo moet er niet aan denken. Ik zie het er helemaal voor me hoor. Dan zit ik achter zo'n hollebolle grijs, knibbel, knabbel, kruisje. Wie zit er aan mijn huisje en dan vervolgens met je slip op je enkels door het sprookjesbos lopen. Het is een familieprogramma, het moet wel netjes blijven natuurlijk. Het is Christine, we weten het, we weten Oh, het. met je borreltje cola op de vroege ochtend. We gaan niet beginnen. Bent u de chauffeur, meneer? Jazeker. Ja? Heeft u wel eens met 25 travestieten in een bus gezeten? Nog nooit eerder. Nee. Het gaat een hele ervaring worden. Even stil allemaal. Ga even de presentielijst kijken of iedereen er is. Cor, die zit hier. Jozef, Eva, Sugi, ja die is hier. Safira, opvindbaar. Bellissima. Kijk, daar zijn we compleet. Hallo volk. Ik heb mijn pijlen om je uitgeprobeerd. Waar gaan we nou naartoe? Naar de Piranha. De Piranha. Ja, geen idee wat het is, maar we gaan naar de... Oh, dat is die achtbaan, hè? Daar word je wel nat van hoor, schat. Oh, dat maakt niet uit. Nou weet ik al dat je sinds de jaren 50 al niet meer nat geweest bent. Oh, wat ben je vals. Ik heb mijn zwemdiploma niet en mijn bikini niet aan.
handje is nat. Oh ja, kijk eens. Nou, ik heb mooie natte kont hoor. Blijf liggen jij. Dit vermaakt me heel erg. Zo, nou, ik ben nog droog hoor. Was het leuk? Ja, ik heb het gered. Ik ben de enige die droog gebleven is. Niet vochtig. Nee, wel een beetje nat kruis, maar voor de rest niet. Weet je wanneer je echt te dik bent? Als je op het strand ligt te zonnen en ze rollen je terug naar zee. Nee, wat vind je ervan? Ik weet niet. Ik vind het eigenlijk wel raar hoor. Oh, ik snap niet dat ze dit willen eigenlijk. Ja. Wie gaat zich nou zo verkleden? Ja, maar ik bedoel, hoezo? Ze zijn niet tevreden met hunzelf of wat? Ze vinden het leuk om zich als vrouw te verkleden. Ja, maar, dus dan wil ze geen man zijn. Nee, even niet. Ik vind het maar helemaal heel raar. Ik vind het echt raar. Hoe heet dat ding? De Vliegende Hollander. De Vliegende Hollander. Miep en ik gaan samen dat ding in. Hoppata. Doei doei. Hallo, we hebben wat gevonden. We hebben wat gevonden. Hij is Niels, hij is 17 jaar oud en hij is nog wat te doen. Hoe heb je het gehad, Desiree? Oh, het was geweldig. Ja. Dat was weer een enorme leuke ervaring. Voor iedereen, denk ik wel. En nu? En Naar nu, huis? en nu gaan we naar Eindhoven. Nee, we gaan naar Eindhoven. Naar Eindhoven. We gaan eerst nog wat eten, wat drinken, wat neutraals doen. En dan gaan we naar de Lellebel. Lieve mensen, mag ik even stilte? Ja, er hoort natuurlijk een speech bij voor vandaag. Hebben jullie het eigenlijk een beetje naar jullie zin gehad? Ja! Nou, geweldig. En jullie hebben natuurlijk hartstikke veel honger. Ja! Dus ik zal het niet al te lang maken. Nee! Toast op de Lellebel. Toast op de Efteling. Proost! Wij zijn de